Anybody on the internet has any objections if I speak Dutch? Raise your hands now, please. I'll check the chat. First of all, I'm going to start until I get some feedback from Martin English. LibreOffice Calc is actually a spreadsheet like many other spreadsheets. You have also OpenOffice Calc, you have others. I'm going to use this one. A lot of the techniques I'm using here are also applicable in other versions, other software. What? Mag ik Nederlands spreken? The couch potatoes are enjoying it. Okay. First of all, is dat alles? Ga Nederlands beginnen nu. Dus ik heb een aantal algemene principes dat ik zou willen uitleggen. Iedereen heeft ervaring met Calc, met spreadsheets hier. Dus ik ga uit dat we geen beginnen, dat ik de basis niet moet uitleggen. Iedereen kent het verschil tussen absolute en relatieve verwijzingen. Dus, dollartekens. Dollartekens, ja. Nee, ik ga niet over geld. Dus als ik hier een formule zeg, is het gelijk aan dat. Verwijs ik naar veld D13. Als ik dat naar beneden sleep, verandert die formule weer naar beneden. Ja? Idem als ik dan doortrek naar rechts, gaat die mee opschuiven naar rechts. Als ik nu hetzelfde doe, en ik plaats hier dollartekens voor, zeg ik, van die D moet altijd D blijven. En als ik hem nu doortrek naar rechts, blijft ook op het volgende cel die D altijd vast. Als ik naar beneden trek, schuift dat cijfer wel op. Omgekeerd, als ik dus mijn dollarteken voor het cijfer plaats, zal het cijfer altijd hetzelfde blijven. Wanneer is dat bijvoorbeeld zeer handig als je zegt van ik wil vermenigvuldigen met een constante en ik wil een heel bereik met een constante vermenigvuldigen. Typisch voorbeeld de BTW. BTW is vandaag 21%. Als je die morgen wilt veranderen naar 20,17%, verander je dat één keer en overal kun je dat gewoon in zijn formule aangepast. Als je een klein beetje de aesthetics van of de leesbaarheid van de formules wil verhogen, kun je bovendien zeg maar, of we gaan het dus in eerst doen. Die priemen staan wel niet goed als je hier moet typen. Hè. Dus constante. Ik maak een tablet data. Ik ga dat eerst even hier dupliceren, dat is makkelijker. System settings. Oké, ik kan het meevolgen. En ik ga hier bijvoorbeeld bij de constante, waar je dat heel ding moet wegdoen, een waarde zetten 21%. En ik kan die gewoon BTW noemen. Ik geef dus dat celletje een naam. Dus kan ik hier zeggen, is gelijk aan 1 plus BTW. Dat is heel handig om de leesbaarheid van je gegevens te verhogen. Je kunt ook een bereik, bijvoorbeeld als je zegt van kijk, ik moet een planning maken van wie gaat er vandaag voor Software Freedom Day aan de dook staan, wie gaat er wc wat aan spelen, wie gaat er aan de koeken zitten en wie gaat er chat angel zijn. Dat maakt dat jij dus. Dus uw taken zijn dus chat angel, wc's, bar, nog taken? Opkuis. Maar dat gebeurt tegelijkertijd, hè. Dus opkuis gebeurt nu nog niet. Hè. Camera. Ik heb dus verschillende taken. En die taak gebeurt van 12 uur tot 14 uur. Dan nog eens van 14 uur tot
16 uur, van 16 uur tot 18 uur, van 18 uur tot 20 uur. You get the picture, je kunt dat tot middernacht doortrekken, maar we gaan er nu geen spelletje van maken. En wie zijn alle mogelijke vrijwilligers? Wart is vrijwilliger, Jurgen is vrijwilliger, Christel is vrijwilliger. Nog vrijwilligers? We gaan er niet komen. Ilias. Ilias. Als het is. Alsjeblieft. Wildcard. Please repeat. Wildcard. Wildcard. Ruzie maken. Asterisk. Asterisk, oké. Nog iemand? Food and bar. Frodo. Food and bar. We hebben Allison en Bob. Allison en Bob. Voilà, we hebben heel veel vrijwilligers. En dat gaan we dus vrijwilligers noemen. Dus nu gaan we dus een projectje opstarten waarbij dat we zeggen van in al die veldjes hier moet opgevuld raken, maar bovendien kan iemand niet tegelijkertijd op twee plaatsen staan. Dus het eerste dat we gaan doen is even kijken om te zorgen dat je geen verkeerde namen kunt negeren. Dus wat gaan we hier doen? We gaan dus bij data een validity check doen. Namelijk welke values kunnen toegelaten worden. Je kunt zelf een list maken en beginnen typen. Lijkt me in dit geval geen goed idee, het is ook niet echt dynamisch. Je kunt zeggen cell range. Oef, klik mijn cell range. En ik had dat vrijwilligers genoemd, dus ik kan dat gewoon zo doen. Ik kan dat ook zo doen. Oké. Okay. Dus, en wat zie ik nu? Dat hij dat verkeerd gedaan heeft. Oké. Okay. Ik zie wat er verkeerd gebeurd is. Form, data. Wat is het hier? Ook dat gevoelig? Is dat het probleem? Nee, dus. De sheet moet je ook nog zien. Is dat niet nodig? Ik ga even controleren. Manage names. Ja. Vrijwilligers is een globale variabele. Dus die komt over alle sheets terug. En die verwijst dus naar dat bereik. Je kunt die ook instellen dat die enkel werkt binnen constanten. Of dat die enkel werkt binnen data bijvoorbeeld. Maar ik hou die globaal in dit geval. Wat is het hier? Nog eens op die manier dan om ons. En nu kun je dus gaan kiezen. Ilias zal vandaag veel doen. maar dus hebben we nu dat probleem dat Ilias zegt van hé man, ik zie dat niet zitten. En Ilias is misschien een rapper, maar ik kan niet tegelijkertijd op twee plaatsen zijn. Dus wat gaan we nu doen? We gaan, tuurlijk, als er maar 4 taakjes zijn, heb je dat overzicht vlug. Maar ik wil zeggen, als je zo een lijst hebt van 85 taken, want een software field is een complex evenement, dan ga je dus je lange lijst en je gaat die dus conditional formatting. Ik ga dus een conditional formatting toevoegen, een condition. Namelijk, if a cell value is duplicate, dan ga ik een nieuwe stijl creëren, namelijk dubbel geboekt. En ik ga dat gewoon opmaken op een manier dat mij goed opvalt. Hè. Een gestippelde lijn, een streepjeslijn, in het rood. Oké. Hier vind ik een belangrijk voordeel van Calc tegenover Excel bijvoorbeeld. Bij Excel moet je echt die opmaak gaan doen. En als je dus een instelling, als je dus zegt van ik wil dat eigenlijk veranderen, die opmaakstijl, dan moet je overal wat je die stijl gebruikt hebt, moet je dat manueel gaan aanpassen. Nu pas je één keer die stijl aan en overal wat je gebruikt hebt, wordt die aangepast. En nu staat hier duidelijk, oei, Ilias moet veel te veel doen. Dus we gaan die een keer crystal hebben in plaats.
Jos is er niet, dus die kan dus niet ingeschakeld worden. Ah, Foo en Bart. Oké, dus... Bart moet het buiten. Wat blieft? Moet het buiten. Ah ja, hè. Dus nu gaan we dus diezelfde regel nog eens toepassen hier. Waarom doe ik dat niet allemaal ineens? Omdat je dan dubbele namen over heel de tijd hebt. En dat wil je natuurlijk. Het is niet omdat je om 8 uur aan de bar zit, dat je niet kunt om 10 uur in de vestiaire zitten. Hè? Dus, maar omdat je die stijl al gemaakt hebt. Ja, die duplicates, wat zitten daar? Je kunt gewoon dezelfde pakken en. Oké. Oké, dus ik snap het plaatje, ik ga dat even weglaten hier. Delete. Hier gaan we. Voilà, dus nu zijn we al op één plek bereikt. Gekomen, namelijk, we hebben al een schemaatje. We gaan dat dus een klein beetje opmaken, dat dat iets trekt. Voilà. Je kunt, dat vind ik leuk, hier kun je ook je grid afleggen, heel gemakkelijk. Als je scherm breder is, staat dat icoontje gewoon zichtbaar. En moet je dat niet gaan zoeken, zelfs hier. Wat wil ik nog doen? Ik ga ervan uit, dus ik ga dat gewoon naar jullie allemaal sturen. En ik ga ervan uit dat je eigenlijk, zeker op een complexe lijst, dat je eigen naam wil gehighlight zien. Dus wat ga ik doen? Aangepast voor dubbele punt. Ik ga hier opnieuw een pull-down zetten. Dus opnieuw data validity. Dat hebben we al gezien. Dus ik ga opnieuw naar dezelfde cell range. Oké. Dus ik ga dat even op vet zetten, dat dat hier opvalt, dat dan kaderpins. Als ik nu Allison kies, zou ik willen dat overal waar Allison staat, dat groen wordt. Dus ik ga hier opnieuw een conditional formatting toevoegen. Format, conditional formatting. Condition. Dus hij zegt, het zijn er al op, maar wil ik die wijzigen? Nee, ik wil een andere toevoegen. If the cell value is equal to... En nu ga ik even... Individu. Stijl maken, oké. Highlight. En dan gaan we gewoon, voilà, een groen achtergrondje maken en een beetje vet zetten op. Voilà. En dus Allison valt, dus is zeker te zien, als je nu die naam verandert, kijk, dus wil haar lijst te zien. Het is heel eenvoudig, dus die conditional formatting kun je heel veel mee doen als je dat gaat combineren. Je kunt dus verwijzingen maken naar sheets. Je kent dat als je de sheetnaam ervoor plaatst, je hebt al gezien, punt verwijzing. Conditional formatting hebben we gezien. Calc heeft heel veel formules. Je kunt dus zeggen, hoe heet die formule weer? Of ik ben thuis of op mijn werk altijd gewend geweest van te werken met de Nederlandstalige Calc. Dus hoe zijn die formules nu in het Engels? Je hebt uw search functie, function wizard. Wat je dus kunt gaan zoeken, zij thematisch. Het zij naar gewoon heel de lijst van functies. Ik ga even een documentje openen.
dat ik voor mijn werk gebruik. Dus wat heb ik hier dus gemaakt? Dat is eigenlijk een planning van wie moet wanneer een arbeidsgenees hier. Helemaal niet interessant, maar ik wil het in principe is, daar zitten soms heel complexe formules in. Hier in een effect. Maar hier zit bijvoorbeeld een hele lange formule in, die echt wel heel complex is. Je kent al, je hebt van die formules gemaakt, is eerst ga je dat breken en dan ga je er ook een schilletje rondbouwen en nog een schilletje rondbouwen. En in Excel wordt dat heel vlug een onoverzichtelijk gedoe. Wat heel handig is, en dat kun je dus ook, ook in Excel trouwens, is dat je een bepaald stukje selecteert. En als je dan F9 drukt, zie je de output verschijnen. Van enkel je selectie, zie je? Dus ik heb dat geselecteerd en het resultaat daarvan is 2013. Dat is heel handig als je wilt gaan debuggen bijvoorbeeld. Wat is er ook handig als je dan die function dus gebruikt, dus dat hebben we daar juist gezien. Dat heeft Excel niet. Die kan ook je structuur gaan tonen. En dan kun je eigenlijk heel je complexe formule gaan openvouwen. Het is bijna Excel. Als programmeurs zijn we daar vertrouwd mee. Met dat soort structuren, wat je parents en children. En dan kun je zeggen, maar kijk, ik wil de dier gaan bewerken. En ik wil bijvoorbeeld dat veranderen in value. En heel de formule past zich aan, maar je kunt dus heel gericht gaan werken. Heel handige truc voor wie complexe formules moet maken, die formula editor. Je kunt tekst samenvoegen, dat weet je waarschijnlijk wel, door de ampersand te gebruiken. Dus, ik heb een lijst met voornaam en naam, en je wilt daar één veld van maken waar voornaam en naam is. Dus, Jurgen Karemijn. En je wilt, hier Jurgen Karemijn is gelijk aan dat, en een spatie natuurlijk, en dat. En zo kun je dus, dat is een heel simpel voorbeeld, maar je kunt ook bijvoorbeeld zeggen van, wanneer moet, is gelijk aan, wanneer moet, en werken, oei, dat gaat niet lukken. Dus dat kan ook in heel complexe teksten op die manier gebruikt worden. Je kunt dat ook, natuurlijk als je met cijfers weet te werken, kunt, kalk heeft ook de eigenschap, dus als je cijfers opneemt daarin, worden die ook automatisch gewoon een string. Dus dat is soft typed. Een drop-down lijst heb ik jullie getoond. Named ranges heb ik jullie ook getoond. Copy format. Ik weet niet wat ik nu moet doen. Doet er niet toe. Wat ook heel handig is als je met formules werkt, is dat je kunt kolommetjes verbergen. Dus ik heb bijvoorbeeld heel wat hulpkolommetjes gemaakt. En ik stuur die lijst door naar mensen aan het secretariat om te zeggen wat past de personeelsgegevens aan van je school. Maar ik wil dus al die formules om zeep gaan helpen. Ik kan die om te beginnen blokkeren, maar ik heb dat niet gedaan, omdat er eigenlijk heel veel gegevens op moeten blijven staan. Dus ik kan die gewoon verborgen, hide. En dan zie je die niet, en komt er ook niet in de verleiding om die te gaan bewerken. Als je nu een paswoord steekt op je sheet, dan kun je bijvoorbeeld vermijden dat de mensen die kolommen kunnen zichtbaar maken ook, en moet je niet heel je sheet zelf gaan blokkeren. Je kunt ook zeggen van, ik heb dat hier gedaan, je kunt ook een aantal sheets verbergen. Dus bijvoorbeeld de namen van onze scholen, dan moeten de medewerkers niet veranderen. Als er iets aan moet veranderen, ga ik dat wel doen. Dus ik ga dan, dus ik verberg die gewoon. Dat is niet beveiligd in de zin van, ze kunnen er niet aan, maar ze kunnen de
per ongeluk fouten kunnen ze niet maken. Het beschermt niet tegen wat we gebruiken, maar wel tegen domme en verstrooide mensen. En die komen vaker voor dan de kwaadwillende mensen. Is mijn indruk. Filters. Dus als je dus bovenaan een rij hebt met hoofdingen, dan kun je die instellen op dat er filters op zijn. Dus data filter, autofilter. Dus. En dan kun je dus, als je dat inschakelt, kun je zeggen van ik wil enkel dus, alle items zien die voldoen aan die filtereigenschap. En bovendien wil ik ze nog eens sorteren op daarop. Voilà. Dus je kunt heel vlug sorteren en filteren wat om te zoeken wel interessant is. Die filter gebruik ik bijvoorbeeld als ik die lijst naar de verschillende scholen moet sturen. Ik ga die filter inschakelen en enkel de personen tonen van die school. Om te voorkomen dat twee keer hetzelfde personeel ingevuld wordt, heb ik ook een filter geplaatst op het Rijksregister. Dus als iemand per ongeluk hetzelfde Rijksregister hier invult, dan slaat die normale roze uit. Dus dat is niet gebeurd. Nee, het gebeurt blijkbaar niet. Dus ik heb daar gezien, dus duplicates, dus als je dat ergens op één kolom plaatst, dan gaat die ook toetsen op die onzichtbare cellen. Stel dat er in die school een leerkracht bij komt die eigenlijk al ingeschreven is in een andere school, die moet geen twee keer aan de dokter gaan. Dus dan gaat die gewoon een kleurje krijgen en dan weet ik van hoe die zit ergens in een andere school ook. Dus we moeten even kijken naar dat gaan oplossen. Dat zijn van die visuele steuntjes voor mij om te kijken wat nodig is. In Excel is er een handige optie om enkel zichtbare rijen te kopiëren. Dus als je dat in mijn personeelslijst van de Just die verborgen kolommetjes hebt, werknemers, uitzoomen. Controlscroll wil dat kan ik allemaal neem ik aan, hè. Uitzoomen, inzoomen. Dus stel dat ik dat verberg. Copy. Maar ik kopieer dit. En ik ga naar een nieuwe sheet. En ik plak het. Zijn die onzichtbare dingen ook wel meegekopieerd? Dat is vervelend, want dat wil je meestal niet. En degene die kopieert, wilde dat ook niet, want hij had dat niet gezien. Ik krijg er wel die rommel bij. Er is nu een extension, een plugin. Copy only visible cells in de extension library van LibreOffice Calc, die net die functionaliteit biedt. Dat is eentje wat je kunt installeren als je dat interessant vindt. Een aantal dingen waar ik niet zo sterk mee ben en waar ik van jullie eventueel wat feedback had kunnen vragen, van wie heeft trouwens gewerkt met draaitabellen, pivot tables en wat kun je daarmee doen? Dat klinkt zo fancy, dat is heel advanced, dat schijnt heel simpel te zijn, maar ik heb dat nooit gebruikt en ik weet niet waarvoor het dient. Matrices, ik heb een aantal eigen functies, maar ik heb er ook geen ervaring mee, dus de wiskundigen onder ons, als je even kunt een kleine showcase geven, ik zou het heel appreciëren. En het groepen. Nee. We plaatsen een lightning talk, dat is iemand. Oké, en dan iets heel moeilijks, wat dan zou moeten heel simpel zijn, maar daar slaag ik dus niet in, is van binnen 6 maanden moet er iets gebeuren, exact 6 maanden van nu. Hoe kan ik een datum in de toekomst gaan berekenen die 6 maanden later gebeurt? Dus ik heb bijvoorbeeld. Dus is gelijk aan today. Maar today, in dagen is dat niet moeilijk, dus wat doe ik momenteel? 6 maanden is ongeveer 180 dagen. Maar elke maand is niet even lang. Dus 180 per maand. Het is duidelijk
van het... Ga van de 20e naar de 19e, dus komt kom niet exact uit. Julian Tate. Wat dat blieft? Julian Tate. Dat is een andere kalender, maar ja. Zouden misschien die een timestamp op kunnen zetten naar een Unix timestamp plus een bepaalde integer en dan terug omzetten naar een datebank? Dat is hetzelfde, maar dan moet je een integer zien. Dus eigenlijk is dat een plus 6 maand, want 6 maand is geen vaste integer. Een vast aantal dagen is een vaste integer. Kun je gewoon eens gelijk aan date en dan de parameter mond opgeven dat je wilt gaan toevoegen? Dus is gelijk aan de datum dat er staat, hier. Plus date, en dan ja, mond. Inderdaad, comma, mond, plus 6, comma, date. Blijkbaar niet. Ja. Ik weet niet waar je het nu gedaan hebt, maar het nou niet gewoon is gelijk aan de datum die ik heb. Wat plus? Ja. Mond, plus date en dan. Wacht eens. Nou, voor wie heel vaak een screencast dat maakt, een hele handige is gelijk aan formula. En hij toont de formule dat je gebruikt hebt. Dat is heel handig, zeker als je moet lesgeven voor tutorials. Want anders doe je de copy-paste van die formule, maar als je dan twee kolommetjes invoegt of een rijtje invoegt, klopt je formules niet meer. Dus, en zo gaat die dynamisch mee. Dus ik ga even inzoomen. Dus wat zeg jij? Dus is gelijk aan. Dus stel met uw datum. Is gelijk aan date. Nee. Hier. Is gelijk aan. Dat. Ja, gewoon dat. Plus date 0,6,0, zoiets? Ja, zoiets. 20 februari 15. Stoer. Ik heb dan oktober, november, december, januari, februari. We zitten er wel een maand naast, denk ik. Ja. Het is goed. Oké, okay, dat is gewoon één jaar toe te voegen. Er lijkt een functie e-date te zijn. Dat is gelijk aan e-date. En startdate. Ja, die werkt. Today's als startdate. En dan alle landen. En dan was hem terug. Kalender gaan maken, hè. Format. Ja, we gaan er een beetje van maken. Oké. Oh, goed. Dank u. Ja, kan ik. Dat is opgenomen. Ik was vorige week een presentatie aan het bekijken online over de nieuwe features van Excel 2013. En die formula was daar een van de nieuwe features. Ik zei, wow, cool. En toen ging ik gaan kijken en ging ik kijken, oh, we hebben al die handen. We hebben al jaren. Je zit er al terug. Je zit er als reject, search and replace in Excel. Hoe zeg je dat? Wat? Een regular expressions. Ah, nee. Ja. Een heel mooie functie van Calc is dat je Ctrl-F en dan Advanced kan je afzoeken naar regular expressions. Dus, of other options? Ja, irregular expressions, inderdaad. Dan krijg je een tabel met 280.000 rijen of zo. Als de cel begint met dat woord of dat woord en je kan er een patroon in vinden, is dat heel waardevol. Ik denk niet dat dat in Excel zit. Dat is inderdaad een handige functie. Als je rek is. Natuurlijk. Wat ik jammer vind aan Calc, dat is nu een van de zwaktes. Dus als je zegt van, is gelijk aan, je kunt niet zeggen van, ik ga een kolom als bereik geven. Die maakt daarvan echt A1 tot A5500, dus 63.000 en zoveel klein. Dus die gaat echt gewoon een heel lang. Dat mis ik. Dat je niet kunt een volledige kolom als bereik nemen. Dat vind ik jammer. Maar dus elk ding heeft zijn charme. Ik heb vandaag bijgeleerd met die idee. Dankjewel.
En anders nog vragen of zeg, de dingen dat jullie zeggen van dat lijkt mij een uitdaging, of dat zou ik willen kunnen, of dat heb ik al eens geprobeerd in Calc en dat lukte mij niet. Hoe zit het met de compatibiliteit van de formules die je in Calc opstelt als je die opent in Office? Daarvan is er een... Als je in een grote organisatie zit en de spreadsheets doorstuurt, dan kan er misschien wel wat problemen voor je. Ik heb al tijdproblemen gehad, tijdomzetting, dat we met een datum goed is. Maar dat is een feature in itself. Ik heb gemerkt, dus, er zijn een aantal subtiele verschillen. Bijvoorbeeld, dus als ik in mijn document van de juist... Als ik hier in dat tabblad dus een knipfunctie maak en ik selecteer de eerste vier karakters hiervan en ik zeg dat in een nieuwe cel, wordt dat de tekst 0001. En als ik dat vergelijk met het cijfer 0001, dat is dat niet equal. Het is een verschillende variabele natuurlijk. Hè. Je kunt er wel een value van maken met de formule value. Maar dus in Excel gaat hij daar los van mee om. Daar aanvaardt hij die dingen makkelijker. En zo hebben we een aantal conflicten gehad bij transitie van documenten. Omgekeerd heb je ook wel dat er een aantal functies die bestaan in Excel niet bestaan in Calc en omgekeerd. Hai. Josto was het wachtwoord Josto, hè? Ja. Op de Document Foundation heb je een heel mooi overzicht van de verschillen tussen Excel en Calc. Ik heb daar nog niet op gefocust. Het ging mij ook niet over een show af, wat is er beter, wat is er slechter. Het ging mij wel over meer concepten. Dit is weer een kabel. Het maakt al af op. Die mag terug, oké. Dan zie je dus dat Calc een aantal functies heeft dat Excel nog niet heeft en omgekeerd. Dus je hebt daar een aantal compatibiliteitsissues als je die specifieke dingen gaat gebruiken. Zijn het belangrijke dingen? Ceiling mat en floor mat, dus kun je misschien al eens gebruiken. Als je bezig bent, een heel toffe functie die Calc heeft, maar Excel bijvoorbeeld niet, een afsluitertje, een uitsmijtertje, is gelijk aan. Dus bijvoorbeeld ik. Gewoon een sheet pakken hier. Vijf. 7. Het is gelijk aan dat plus dat gewoon iets willekeurigs. Plus if current is groter dan 5 style dubbel geboekt was dat zeker. Dus als je cijfertje groter is dan een bepaalde waarde. Wat wil current zeggen? Die gaat gewoon de formule tot nu nemen, dus die gaat dus die twee cijfers optellen en zegt van als ik tot hiertoe iets bepaalds bereikt heb, dan moet je een bepaalde opdracht uitvoeren. Dus die current geeft een cijferwaarde terug. Maar goed, als ik dat dus 2 maak, en hier 2, tja. Groter dan 5, dat is groter dan 5, waarom wil je dat aan het andere? En in het andere geval moet je. Weet nog iemand wat die tweede stijl was dat we gebruikt hebben daar? Highlight? Ja.
dat doet hij niet. Die functie werkt in principe wel. Maar blijkbaar houdt hij die opmaak niet vast, omdat die elke keer toegepast is. Ik zal waarschijnlijk een mistype hebben in die tweede opmaak, of die tweede string. Dus zo kun je dus, en dat zijn bijvoorbeeld typische zaken die niet in Excel zitten. Als je dat dan gaat gebruiken in je calc, dan heb je dat je eigenlijk veel meer, veel gevorderder opmaak en voorwaardelijke opmaak kunt toepassen dan als je die conditional formatting gebruikt. Dan ga je problemen met Excel natuurlijk. Maar als je dus een klein beetje rekening houdt met die feature comparison, dan zit je eigenlijk vrij goed. Ik vind dat ook wel best wel eerlijk, die lijst, want ze tonen ook een aantal zwaktes van bijvoorbeeld relationship between tables. Dus zo eigenlijk relationeel werken, zoals bij de database toepassingen, zeggen ze, daar is Calc niet goed in, Excel is daar beter in. CSV support is een minor feature. flexible is, ja. Maar natuurlijk, dat is voor de meeste gebruikers een minor feature. Dat is voor iemand die raw data gaat gebruiken, is dat misschien een belangrijke feature. Je hebt ook gedacht dat Excel niet kan importeren in numeric. Maar bijvoorbeeld ook wat ik best wel belangrijk vind, en ik heb dat juist aan tafel ook al gezegd, dus exporting of a single chart as an image, dat komt niet goed in Excel. Iedereen was aanwezig toen ik het aan tafel vertelde. Anders zijn we even. Dus in Excel kun je dus niet zeggen van ik ga een grafiek exporteren naar een afbeelding. Impossible. Wat doe je in Excel? Je drukt die af of je drukt je print naar een PDF of je print naar een PNG of naar whatever. En dan ga je beginnen editen in GIMP of in Inkscape of in Photoshop of whatever, het kan me niet schelen. En dan ga je dat beginnen construeren. Hier kun je dus rechtstreeks je grafiek exporteren naar SVG en dan heb je direct een prachtig vectorieel resultaat dat je zo kunt importeren, bijvoorbeeld in Writer, maar eventueel ook in Word. Voilà, ik denk dat mijn tijd ongeveer op is.